Ja, 2 jaar geleden heeft er een unieke marathon-estafette plaatsgevonden van Normandië en Oostijn van maar liefst 688 kilometer. En vorige week op 5 mei is er dit boek van uitgekomen. En bij me op de bank zit de organisator Han Frenke, welkom, en de auteur van het boek Danny Roefs. Hoi. Ja, hoe zit je ooit op het idee gekomen om een estafette-run van 688 kilometer te gaan lopen? Ja, dat is in 2000 gebeurd. Dat is altijd elk jaar. 5 mei is een bevrijdingsestafette loop van het Hotel de Wereld in Wageningen. Ja. Waar de vrede is getekend. Van daaruit naar alle gemeentes. In 2000 is het ook gebeurd. Zijn we gelopen van Wageningen naar Stijn. En toen dacht ik zelf op het idee gekomen. Ik denk, ja, Wageningen is leuk. Maar we moeten toch kijken, als we toch back to basic gaan in Normandië. In Utah-base, waar echt de geallieerden zijn aangekomen. En van daaruit naar Stijn te lopen. Dus zodoende is dat idee gekomen. En toen dacht ik, oh jee, wat gaan we nu weer doen? Ja, oh jee, ja, letterlijk. Nee, ja, ik heb gehoord dat de ene dat wil het allemaal heel snel geregeld hebben. En de andere is meer van het overdenken, toch? Ja, dat heb ik gelezen. Ja. Han deed heel veel lopen. En onderlopen heb ze heel veel tijd om te denken. Dingen van te de denken snelle actie. en te bedenken. En in 2004 heeft er de eerste poging gedaan om het te organiseren. Op bureaucratische punten is het toen letterlijk stopgezet. Omdat ze op een gegeven moment bepaalde gemeenten, bepaalde instanties willen dan geen meedoen, maar ook meedenken en met beslissen. Ja, meerdere kapiteins op een schip gaat niet. En we zijn samen een stichting vorms met ultralopers en zelf één gedachtegoed hebt, dan gaat dat wel. Dus de editie daarna, toen Han in 2009 benaderde en ook de rest van ons leden, toen lag het plan al grotendeels verdig. We hebben het zelf gans uitgewerkt. En op het moment dat de eerste media-aandacht kwam, kosten jullie nog instappen, maar het wordt een varende boot. Dus. Precies, dat heeft je allemaal zoiets geregeld. Ja. Want is het dan moeilijk om aan renners te komen? Nou, dat niet. Ik doe zelf al 35 jaar aan extreem lopen, aan ultralopen, marathons. En dan heb je toch een selecte wereldje. En we doen ook zelf als ultralopen altijd elk jaar de 16e Meulenberg Recycling ultralopen organiseren. Dan moesten ze zo rondjes lopen. En van daaruit hebben ze natuurlijk een heel groot potentieel aan hardlopers. Daar nog bij dat Lambert Schuurs, Handel International en Huub Driessen, oud profvoetballer en ook presentator, die hebben natuurlijk ook connecties. En aan de eind daarvan hebben we toch natuurlijk een select groepje lopers samengesteld. Die moeten natuurlijk toch een goede conditie hebben, want 688 kilometer non-stop lopen, dat deed ze niet even. En het is gewoon zo, ja, ik doe zelf al extreme avonturen met lopen. Op een bepaald moment wordt toch, als ze non-stop loopt, toch een beetje meug en gewoon zich onder elkaar gaat vregelen. Maar we hebben het natuurlijk toch duidelijk aangegeven dat dat kan gebeuren. Maar er is niks voorgevallen, maar geweldig, ja. Ja, geweldige ervaring. Ja. Dus de afgelopen week op 5 mei, ja, toepasselijke datum uiteraard, is het boek uitgekomen. Waarom is er een boek over gemaakt? Van alle aparte marathons die we hier organiseren, boeten de gewone 6 uur loop in Stijn, werd die keer of een dvd gemaakt of een fotocollage. Alleen toen we tijdens de voorbereidingen op Normandië op YouTube iets zongen, ja, het klinkt dan heel cliché, maar dan gaat hij toch langzaam een lampje branden van hier is wel heel veel gebeurd. En hier is onze geschiedenis, onze wereldgeschiedenis, is door aanzienlijk veranderd en in gang gezet. En we zijn toen bij 3 gemeenten op bezoek geweest. Ik heb toen een klein conceptboekje gemaakt van wie we gedacht hadden we het te willen gaan organiseren. Daar stonden bijvoorbeeld ook foto's in van het inferno van de brand in het winkelcentrum in Stijn in 2009. Want om daar meteen op in te haken, vrouwen in eerste instantie in de bevrijdingstraditie gedacht om het goede doel te koppelen aan War Child. Alleen ja, want in die nabije omgeving en wat ook sponsors zijn van onze stichting zo'n catastrofe plaatsvindt, ja, dan is zo'n keuze om te switchen van goed doel heel snel gemaakt. En dat kleinere boekje heeft ons bij bepaalde gemeenten ook over de streep geholpen. We hebben in 3 gastvrije Franse gemeenten alles gekregen wat we willen hebben. Logies, douches, alles. En dat kostte niks. We hebben met schaamrood op de kaak moeten zeggen van, het enige wat voor kinderen terugbieden is het PR. Er komen een aantal notabelen en gaat dingen in de krant, op internet en alles. Maar prima, het woord Liberation is in Frankrijk echt nog heilig. Dat gedachtegoed leeft daar heel erg. Ja. Ja, dan maken ze toch en dan kunnen ze binnen in Stijn meer dan 70 legervoertuigen die als vergezellen. Een heus défilé, tribunes erbij. Die genodigden uit die 3 steden worden door een aantal hoge militairen. Ja, dan hebben ze het op de kaart gezet. En om dat toch
te vereeuwigen en ook van het nageslacht. Er zijn mensen van, dochter gaat met, ja, schreef van Book. Dat is van heel snel gezegd. En, Ja. ik heb het gedurfd en Ja. gedaan. En uiteindelijk is het een boek geworden gewoon van mijn kant wie ik als trip met die lopers ervaren heb Ja. en gezien heb. En dat gecombineerd met heel veel mooie foto's van twee van onze huisfotografen, Robert Pepels en Frans Verhoeven. Die er ook belangeloos aan hebben metgewerkt. En mooie anekdotes, sterke verhalen, Ja, kunnen we die ook lezen? Ja, ik heb op een gegeven moment gezegd van, als organisatie schuift ze vooruit over die verschillende basements waar de lui slapen, maar die lopers lopen non-stop door. En ik heb een aantal lui gezegd van, vertel me eens, wat heb je s'nachts zoveel? Er zijn een paar plekken, zeker in Normandië, waar talloze begraafplaatsen zijn en oorlogstuig en monumenten staan van, ja, dan kunnen ze langslopen in een eentje, in een doodse stille nacht. Wie heeft ze dat ervaren? Wie heeft ze het ervaren om voor die bevrijding te lopen? En er zijn hele mooie verhalen uitgekomen. Erik Meijer, een van de bekende lopers, heeft een heel groot leuk stuk geschreven over wie hij dat ervaard heeft. En ja, dat maakt het boek dan nog extra interessant, omdat van verschillende kanten hoe het verhaal verteld werd. Ja, want zijn er dingen misgegangen? Dat ze zegt, nou, dat hebben we toch echt niet verwacht, hier we ons op verkeken. Ja, nee, dat was eigenlijk de race, of de bevrijdingsestafette is perfect gelopen. Alleen, we houden in Frankrijk zo aangegeven, we houden geen een amfibievoertuig, hetzelfde wie die geallieerde aankomende amfibievoertuig. Alleen, ja, een uur van tevoren zei die Fransen van de Saint-Brie-de-Mont, de burgemeester, ja, het wordt toch slecht weer, laat het amfibievoertuig maar niet doen, anders vallen dadelijk nog dwaaien. Ik zeg, zwaar is het niet, we kennen er wel getingen. Ja, laten we dat maar niet doen. Hebben ze toen maar 3 Willys, dat zijn Amerikaanse legerjeeps, op een strijd laten rijden. En dat wordt het enigste wat eigenlijk niet in het draaiboek stond. Maar ja, het wordt natuurlijk toch een geweldige belevenis natuurlijk. Ja. Ja, en hoe hebben ze alweer plannen voor een nieuw evenement? Ja, we willen toch misschien in 2015 willen we weer toch het proberen, ook met de bevrijding doen. Is toch natuurlijk toch heel belangrijk dat er wordt aandacht aan besteed aan die bevrijding en wat allemaal gebeurd is. En dat willen we weer doen, maar we zijn nog gaan het uitwerken. Er zijn de plannen wel al voor, maar daar kunnen we nog niks over zeggen. We moeten juist even kijken als het ook haalbaar is. We kunnen natuurlijk wel plannen hebben, maar die moeten ook gerealiseerbaar zijn natuurlijk. Ja, daar zit je nu weer druk mee bezig. Ja. Oké. Ja, we gaan nog volgen. Ja. En hopelijk 2015 weer iets. 2015 is weer een mooie grootschalige iets. Zeker. Ja. Dankjewel. Ja, heel Dankjewel. veel succes met het boek Paden naar Vrijheid. Dankjewel dat je hier te gast mocht zijn.